Zo had de familie van Koort in Drachtse Compagnie het dreig om rond te komen. Ze moeten 32.000 naar je hinkeepje om de stal te volgen. Een les hinkeert maar zo'n oorlog mooi. Dat kost het alle keren haast €150.000. Nou ja, dat is dan zo slim dat als we geen nieuwe pikken krijgen, dan gaan we failliet. Doet de aaiprijs heeg wie, kon ze net profiteren. De bank eerst altijd een contract met een vaste aaiprijs tussen aaiboer en aannemer. Maar banken willen nou haast heel dan niet meer financieren. Nou ja, mijn man wie wel depressief eronder van de winter. Want toen hier we echt de grootste crisis, dat echt de bank is op slot zetten, maar dat we niks meer betalen konden, zei ik. Hield hij vaker shit in steeds van de bank de talleverancier de investering voor. Want die had alle belang bij het voortbestaan van de aaiboeren. In 2012 kelderde de hege aaiprijs, want het aanbod van vrije Utrecht en skarrelaaien na een bot. En dat wils de sector krijgt een soort investeert hier om de lesbatterijen verbeterd worden. En eigenlijk dacht iedereen, ja, wij zijn als eerste land klaar voor, dus dat komt wel weer om. Maar het bleek dat andere landen toch ik bot op insprong ben en binnen Europa gewoon de productie toename is van alle alternatief geproduceerde aaien. Ja, meer concurrentie, meer aanbod en het is een vrije merk en dan kun je rekening op legere prijzen. Frisian Egg is een grote aaiverwerker. Zij kunnen de boeren net meer betalen om de supermerken de prijs onder druk zetten. Nevens stuiver is de ellende in het noorden minder als op orenplakken. Hier zitten meer aaiboeren die graan verbouwen. En Noorderlingen nemen minder risico's. En is de aaiprijs toch liever contractueel vast. De consument verneemt niet van de legere aaiprijs. Of wat? Het is wel zo dat op dit moment skarrelaaien in de winkels liggen. Van prijzen werd vroeger de batterij voor in de winkelijn. En de kostprijs is duidelijk hoger, dus het is wel zo dat de consument het wel merkt. Alleen nog misschien direct net in de beurs, omdat zien aaien nog telkens om de 21, 23 kostje. De familie van Koot verkeert het via besteneneitje.nl nou ook aaien om particulieren, zodat de omzet net verlengd gaat aan tussenhandel en supermerken.